Komende zaterdag in het Philipsstadion. Koploper PSV tegen hekkensluiter NAC Breda. En het is een jubileumeditie, want het duel staat voor de 50ste keer op het programma. Kijken we naar de 49 vorige ontmoetingen, dan zien we dat PSV 37 keer wist te winnen. En scoren deed het aan de lopende band, maar liefst 146 keer. En dat is een gemiddelde van 3 doelpunten per wedstrijd. 8 van die 146 goals vielen op 2 oktober 1982. Destijds werd het 8-1. Het is de grootste zege ooit van PSV op NAC Breda in het Philipsstadion. Geels en Joren duwen en trekken. Geels raakt hem het laatst. René is dankbaar. Het is 8-1. Willy van der Kuilen komt bijna elke week terug in deze rubriek en ook deze week is het weer raak. Van der Kuilen is namelijk PSV all-time topscorer in wedstrijden tegen NAC Breda in het Philipsstadion. Skeeter Willy maakte er in totaal 20. Broer Willy ging in het centrum, Dijkers ging ook weer en de Jong moet ver uitkomen. Van der Kuilen, gaat hij ineens proeven? Ja natuurlijk, zoekend naar de goal. Hij haalt het. Hoi, schitterend doelpunt van Willy van der Kuilen. Krijg. En dan, ja, het vrije gebied voor Willy van der Kuilen. De meest voorkomende uitslag bij de wedstrijd PSV-NAC is 2-0. Maar liefst 8 keer stond die score als uitslag op het wedstrijdformulier. De laatste keer was in mei 2014. Daar gaat Depay, dat is gezien. Oh, wat een schitterende bal. Hendricks mag toch worden bedankt, lijkt me. Depay, corner is lekker en het doelpunt daar. 2-0 PSV. Voor de nodige spelers wordt PSV-NAC een weerzien met hun oud-werkgever. Benjamin van Leer, Menno Koch en ook Ramon Pascal Loentviest hebben alle drie een verleden bij PSV. Maar dit geldt ook voor trainer Mitchell van der Gaag. Van Tichelen. Van der Gaag is mee en scoort voor PSV. De arbiter van dienst komende zaterdag is Serdar Güzebujuk. Veel plezier met kijken en tot volgende week.